Welkom bij BIS TV. Ik ben Guido en we zijn hier aanwezig bij de generale repetitie van de band in Pelospul. Dat wil zeggen dat de band hier voor de eerste keer speelt met alle attributen, loert en echt publiek. Lucido, bist de voorzitter van het BIS. Is alles er in de pastorie klaar voor? Ja, wij zijn er al klaar voor, maar het waar, dat weet ik nog niet. Maar ik heb op een bijradio 8 uur is het droeg en dan ben we er heel klaar voor. Oké, en hoe gaat het met het kaartverkeer voor de voorstellings? Het gaat hartstikke goed. We hebben nu al 1 voorstelling uitverkocht. En er zijn nog kaarten nodig, dus ik zou zeggen, bestel gewoon via de reeds bekende website www.bennypelospel.nl. Hoe binnen de faciliteiten voor de thuiskogers regelen? Ja, prima. We hebben in Protte Jester weer maar eens om te zwaardigen voor de parkeren. Er is een stuk land van een boer hier uit Jesterverum, waar we de auto's daar zitten kunnen. Daarnaast in de tuin hebben we zitplakken voor een 650 mensen, dus ik zou zeggen, kom gerust even langs. Wat voor mensen komen er vaak op een generale? Op de generale daar komen dus de ouders van de band die het mooi spelen. En we nodigen altijd het hele dorp uit, omdat zij dus toch wel zo nou en dan wat leest, of wat positieve leest natuurlijk van ons hebben. En als cadeau krijgen ze dan, dus deze jongen krijgen ze gratis onbeen. Hast je in de voorstellings? Ja, ik heb er hartstikke volle zin in. Ik wil. Ja, wist al wat er wil, hij wil wat van alles. Ik wil alles wat ik krijgen kin. Foei. Kin het schelen of het laaien kin. Foei. Het leven draait om volle. Dus push het is te min. Jongens, het is een spannende dag, de generale. Komt er ook al familie van Ian van je? Nou, misschien mijn huid, maar meer ik net. Van jou? Ja, mijn huid en mijn zusje, maar mijn orenzuske die is net opereerd. Dus dus dat kan net. Nee, ik denk het net. Ja, de meeste voorstellingen wel. Ja. Oké, en waar komt er dan scherm? Dan mijn zus, die hetzelfde man, mijn orenzus en mijn broer. Dus, Oké. ja. Je kleding zag er prachtig uit, maar zit het wel lekker? Ja, het zit wel goed. Bij mij zit ik wel goed, alleen ligt die kraag is een beetje prekerig. Nou ja, dat is toneel, hè. Je moet het dan draaien en rollen en dan moet je mooi dan. Je had tijdens de voorstelling een microfoon ophalen. Is het net irritant? Nee, ik ken het nog van vorig jaar, dus net zo irritant meer. Wat doe? Nou, ik van vorig jaar, maar het jokt altijd wel een beetje. Het bier werd waardeloos. Wat een waardeloze troep. Wat ze verkochten in het schoft. Is een belediging van snoep. Een spannende dag voor Jim. Dit is de eerste keer dat Jim de voorstelling op publiek zijn litten. Hoe zag Jim dit zien aan? Nou ja, spannend. Super spannend. En we zijn heel benieuwd naar de reacties vanzelfs. En hoe is de jaarwerking tussen Jim Verhoen? Dat geweldig. Dat is maar elke relatie, dat moet even groeien. Dat moet even warm worden. Ja. Maar we zijn opstoom, ja? Helemaal goed. Wat ga je hem de laatste weken nog aanpassen, Matte? Wat net? Nee, grapje. Nee, wat gaan we nog? Nou, onpas. Ja, je werkt je terug om iedereen in elke scène maar op zijn plakje te zetten. Het is gek als maak je een taart. Ik bedoel, je begint met zaaien, met beslag. En dan op een gegeven moment dan komen de leuke dingen. Dan komen de toefjes en de slagroom en de zakelslag en alle leuke dingetjes. Nou, we zijn nu bij de slagroom. Ja. Dus het wordt hartstikke leuk. Ja, En hoe zit het met de stress? Nou, die vraag moest dan Anke stellen. Anke, hoe zit het met de stress? nou, ik sliep gelukkig nog al. Maar je denkt er wel heel goed aan hoe goed alles komen gaat. Dit weer beste... Oh, Jacob, ik hou het niet meer. Dit weer Bis TV. Tot de volgende keer!